Giolek, de Duitser in het midden. Giolek, ja! De Olympische fakkel brandt. Nou, we hebben een plan bedacht om de inwoners van Grollo dit jaar, 2011, al minimaal een half uur aan beweging te krijgen. En dat 28 keer in een jaar. Goed, broodje gezond. Waar begin ik onderop? Met een beetje sla? Ja. Dankjewel. Drenthe is in februari van dit jaar JOG-provincie geworden. Jongeren op gezond gewicht. Wat staat er nou? We zijn met z'n allen de afgelopen tientallen jaren steeds dikker geworden en Drenthe is daarop geen uitzondering. Hier in Drenthe gaan we er op een hele praktische manier wat aan doen. Iedereen doet mee. De gemeente, de provincie, de sportverenigingen en het midden- en kleinbedrijf. Jongeren moeten weer voldoende gaan bewegen en lekker en gezond eten. Niet alleen thuis, maar ook in de kantine op school. Bijvoorbeeld in de gezonde schoolkantine van het Gomarus College. Mag ik de broodjes meenemen? Ja hoor. Dank je. Kinderen moeten voldoende bewegen op een gewone, leuke manier. Zoals bijvoorbeeld hier, waar combinatiefunctionarissen een ATB-clinic verzorgen. Ik ga straks hier een behendigheidsparcours fietsen. Dan gaan we een aantal dingetjes oefenen die heel belangrijk zijn om te kunnen fietsen. Mijn naam is Harry de Vries. Ik ben combinatiefunctionaris en tevens vakleerkracht gymnastiek. En naast het feit dat ik dus op school les geef, kunnen we kinderen fantastisch meekrijgen op een laagdrempelige manier met dit soort activiteiten. Mountainbiken. Nou, trap maar aan! Ik ben als projectleider verbonden aan het Play It Forward project. Play It Forward project staat voor presteren is prima, dus Drentse talenten koppelen aan oud-sporters. Daar proberen we zeg maar, het beste in de talenten naar boven te halen. Dit is dan op sportief vlak, maar ik denk dat we in Drenthe een beetje af moeten van het doe maar gewoon. En naar mijn idee moeten we gewoon veel meer uit onszelf kunnen halen. En dat is niet alleen op sportief niveau, maar ook op onderwijs, muziek, op wat voor niveau dan ook. Presteren is prima. Hoe een provincie door een Spaans wielerfeestje ineens op kan veren. Het swingt, het is leuk, het is gezellig. Je kunt een rondje hei doen, je kunt de Nijmeegse Vierdaagse meelopen als je wil. En ja, we hebben een prachtige collectie wandelschoenen. En die collectie wandelschoenen heeft ons op een idee gebracht. Echt een mooi idee. Ja mensen, dit is het decor waar we onze jaarlijkse schutterend wandeldag organiseren. Duizenden mensen komen dan op de been in dit prachtige landschap. En ik denk, we hebben zoveel te bieden hier in Drenthe, echt zoveel. Laten we met elkaar de handen ineens slaan en laten we krachtig Drenthe naar voren toe halen. Kom op!